Goedemorgen allemaal. Ik ben vereerd vandaag u te mogen verwelkomen op deze eerste werkgelegenheidsconferentie. Het is een unicum, maar de regering heeft het engagement genomen om dit elk jaar te organiseren. Deze eerste afspraak vindt plaats in het kader van het doel van de regering, namelijk te komen tot een werkgelegenheidsgraad van 80% tegen 2030. Deze ambitie vraagt dat wij inhoudelijke discussies voeren op een serene manier, hoop ik, om na te denken op korte, middellange en lange termijn. Daarom stel ik voor om vandaag wat tijd te nemen gedurende die twee dagen om na te denken, om ideeën uit te wisselen, om een brainstorming te organiseren. En we hopen dat we op deze manier zullen kunnen komen tot nieuwe ideeën en eventueel nieuwe veranderingen te kunnen voorstellen. We hebben harmonieuze eindeloopbanen gekozen als thema voor de eerste conferentie. De opeenvolgende verslagen van de Hoge Raad voor de werkgelegenheid zijn duidelijk. Om de arbeidsparticipatie te verhogen, is het absoluut noodzakelijk om gerichte maatregelen te nemen voor mensen die momenteel worden uitgesloten op de arbeidsmarkt en minder goed vertegenwoordigd zijn. En de cijfers zijn overduidelijk. De Belgische werkgelegenheidsgraad ligt rond 69%, maar als we dit in de details bekijken, stellen we vast dat in het eerste kwartaal 2021 die graad slechts 53% bedroeg voor de 55-64-jarigen. Voor de 20-24-jarigen ligt dit op 73%. Het thema voor vandaag is heel breed. Natuurlijk, als we de eindeloopbanen willen aanpakken, moeten we ons buigen over de loopbanen in het algemeen. Om te vermijden dat de ouderen de arbeidsmarkt vroegtijdig verlaten, moeten we stroomafwaarts werken en alles zetten op de preventie. Natuurlijk moeten we ook kijken naar het begin van de loopbaan en we moeten ook het verband vermelden met de pensioenhervorming die Karine Lalieu voorbereidt op dit moment. Laten we dit heel duidelijk zijn. Deze werkgelegenheidsconferentie wordt gewijd op de middellange en lange termijn. Ik heb het al in het begin van de inleiding gezegd. Maar dat betekent niet dat we gekant zijn tegen onmiddellijke uitdagingen. Dat komt er nog bovenop. De COVID-crisis en het herstel zorgen voor grotere spanningen voor sommige knelpuntberoepen. En we moeten natuurlijk die uitdagingen onmiddellijk aangaan. Daarom heb ik ook een interministeriële conferentie samengeroepen in de komende dagen met als thema de knelpuntberoepen en de kritische beroepen. Deze interministeriële conferentie, specifiek over de knelpuntberoepen, zal in de komende dagen plaatsvinden. Dan is er ook een specifieke kwestie van de zieke werknemer. Dat is ook een van de prioriteiten voor het begin van dit jaar. Ik zal daar later op terugkomen in samenwerking met Frank van den Broeke. Laat het heel duidelijk zijn. De besprekingen die in de komende twee dagen gaan gevoerd worden, zullen niet kunnen uitmonden op conclusies. Die zouden dan pro forma conclusies zijn. Het doel van die conferentie is een basis te creëren voor een denkoefening. In twee dagen kunnen we geen project van hervorming finaliseren. Tegelijkertijd moet iedereen goed weten dat de nuttige hervormingen zo snel mogelijk moeten doorgevoerd worden, want dat is een heel belangrijke uitdaging. Na deze conferentie en samen met mijn medewerkers gaan we verder werken op basis van deze debatten om conclusies te trekken en om krachtlijnen uit te werken. We zullen de verschillende constataties aan de regering terugkoppelen en ik zal in de najaar een actieplan aan mijn collega's voorleggen. Uiteraard is deze conferentie niet bedoeld ter vervanging van het sociaal overleg. Daarom nodig ik de sociale partners en de andere stakeholders uit om zonder enig voorbehoud hun indrukken, behoeften en prioriteiten kenbaar te maken. Het moment voor onderhandelingen en sociaal overleg volgt dan bij het uitwerken van het actieplan.
Die conferentie zal een plaats worden om debatten te voeren waar de sociale partners voorstellen zullen kunnen doen om ervoor te zorgen dat oudere werknemers hun loopbaan kunnen verderzetten zonder uitgesloten te worden van de arbeidsmarkt. Die conferentie wordt georganiseerd op federaal niveau. Het is dus geen interministeriële conferentie, maar gelet op de transversaliteit van het thema, gelet op de uitdagingen, gelet op de betrekking van de gewesten, was het heel belangrijk voor ons om ook het woord te kunnen geven aan die gewesten. En dat zal ook het geval zijn straks. We gaan van start met de verschillende presentaties van inhoudelijk waardevolle bijdragen. Dit is tegelijk het moment om het kader voor de werkzaamheden vast te leggen en de thematische groepen van deze namiddag voor te stellen. In het tweede deel van de ochtend geven we graag het woord aan de regionale ministers van Werk. En ik wil hen bedanken om in te gaan op de uitnodiging om hun mening te geven over de verschillende uitdagingen rond de harmonieuze eindeloopbaan. Dan gaan we de sociale partners uitnodigen om samen te komen in werkgroepen. We wilden de kans geven aan de sociale partners en aan de leden van de openbare diensten om samen te zitten in kleinere werkgroepen rond 5 thema's. De werkzaamheden in deze werkgroepen moeten het mogelijk maken om bepaalde kwesties te verdiepen in zaken gender, gezondheid, werkomstandigheden, kortgeschoolde werknemers en ook intergenerationele kwesties. Dan gaan we nadenken en overleggen. Deze debatten gaan dan ook niet gefilmd worden, maar de resultaten ervan gaan samengevat worden door voorzitters en morgen voormiddag gaan die ook voorgesteld worden. Morgen namiddag gaan de hoge verantwoordelijken van de vakbonden en de werkgevers een uitwisseling hebben over de grootste uitdagingen. Het is de bedoeling om het woord te geven aan de sociale partners zodanig dat zij hun prioriteiten naar voren kunnen schuiven om ervoor te zorgen dat de werknemers harmonieuze eindeloopbanen kunnen hebben. Door de sanitaire maatregelen hebben we ervoor gekozen om een hybride conferentie te organiseren met de fysieke aanwezigheid van de sprekers. En de conferentie wordt ook gelivestreamd op de sociale netwerken van FOD Werkgelegenheid. Om dynamische debatten te voeren kunnen we rekenen op Wim de Wilder, een journalist die de plenaire sessies gaat leiden. Dank u wel, Wim, om deze challenge aan te gaan. Dank ook aan u allen voor uw bijdrage aan deze debatten, die essentieel zijn voor de evolutie van onze sociale model. Wim, u heeft het woord. Dank u wel, meneer de minister. Een goedemorgen iedereen. Bonjour tout le monde. We gaan beginnen vandaag met uiteenzettingen van de stakeholders die verslagen hebben opgesteld, die opzoekingswerk hebben gedaan rond werkgelegenheid en de harmonieuze eindeloopbanen. Iedereen vertrekt van zijn expertise of zijn perspectief. We gaan dat wat tijd nemen, tot 11 uur, en dan gaan we een pauze inlassen. Na de pauze gaan we een rondetafelgesprek voeren met de regionale minister of hun vervangers. Want er is dus ook, u heeft de minister begrepen, aan de regio's gevraagd om hun inbreng te geven voor deze conferentie. De focus daar is, wat is hun visie op het thema werkgelegenheid? Welke beleidsprioriteiten hebben zij voor ogen de volgende weken en maanden? En vooral, hoe kan het federale niveau hen daarbij helpen? We ontvangen dus straks de regionale ministers van Werk voor een debat hier vooraan. Maar zover zijn we nog niet. Ik ga meteen eerst het woord geven aan de eerste stakeholder die vanochtend aan het woord komt. En dat is de denktank Minerva. Voor elke stakeholder is er 10 minuten voorzien. Dus dat wordt een korte uiteenzetting telkens. Denktank Minerva is een onafhankelijke denktank. Zij hebben voor deze gelegenheid een nota geschreven met als titel Harmonieuze loopbaaneinde, elementen voor een rechtvaardiger beleid. Minerva zal een paar evoluties belichten in verband met levensverwachting bijvoorbeeld, genderkloof, burn-out. En die gaan niet voor iedereen in de goede richting. Daar zitten toch wel een paar onderstwekkende evoluties tussen. Mathias Somers is coördinator en wetenschappelijk medewerker van de denktank. En ik geef hem graag het woord.
Goeiedag. In onze nota die we presenteren op deze werkgelegenheidsconferentie hebben we geprobeerd om een aantal elementen samen te voegen die ons inziens essentieel zijn voor een rechtvaardig einde-loopbaanbeleid. Het vertrekpunt voor ons daarbij was dat de doelstelling van het beleid steeds het verzekeren en het versterken moet zijn van het welzijn en de levenskwaliteit van de huidige en van de toekomstige generaties. Ook wanneer we kijken naar de ambitie om de werkgelegenheidsgraad van vooral oudere werknemers op te trekken, moeten we die ambitie beoordelen in het licht van deze doelstelling. Er wordt vandaag nogal gemakkelijk gezegd dat de levensverwachting, dat we langer leven en dat we dus ook langer kunnen werken. Maar als we de evolutie bekijken van de levensverwachting, dan zien we dat er daar enorm grote verschillen bestaan naar sociale klassen. En uit onderzoek van 2019, maar andere onderzoeken gaan in dezelfde richting, tonen ook aan dat die kloof in gezonde levensverwachting en in levensverwachting tussen de verschillende sociale klassen alleen maar verder toeneemt. Als we bijvoorbeeld kijken naar de evolutie van de levensverwachting, dan zien we daar dat hooggeschoolde mannen inderdaad hun levensverwachting sterk hebben zien toenemen. Maar hun toename van levensverwachting is dubbel zo groot als de toename in de levensverwachting van kortgeschoolde mannen. Als we gaan kijken naar bijvoorbeeld kortgeschoolde vrouwen, dan zien we dat hun levensverwachting eigenlijk de facto gestagneerd is. Op dit moment is het verschil in levensverwachting tussen hooggeschoolde mannen en vrouwen enerzijds en kortgeschoolde mannen en vrouwen anderzijds 5 à 6 jaar. Die kloof is nog veel groter wanneer we kijken naar de evolutie van de gezonde levensverwachting. Dus de levensverwachting van mensen, hoe lang kunnen mensen verwachten te leven zonder zware beperkingen? Opnieuw zien we dat hogeschoolde mannen er sterk op vooruit zijn gegaan. En dat is goed nieuws. Minder goed nieuws is dat de levensverwachting, de gezonde levensverwachting van hogeschoolde vrouwen, de facto gestagneerd is. Net zoals de gezonde levensverwachting van middengeschoolde en van kortgeschoolde mannen. Als we gaan kijken naar de gezonde levensverwachting van kortgeschoolde vrouwen, dan zien we dat die zelfs gedaald zou zijn de laatste decennia. Dat is natuurlijk bijzonder verontrustend. Maar het betekent ook dat wanneer we zeggen dat we allemaal langer kunnen werken omdat we nu eenmaal allemaal langer leven, dat er daar toch een zekere incorrectheid in de cijfers schuilt. We leven niet allemaal langer en we kunnen niet allemaal langer werken. Het is eerder zo dat de kloof daarin enkel maar veel groter wordt. En we zien nu al dat de doelstelling om de werkgelegenheidsgraad van de oudere werknemers op te trekken, wanneer dat ongenuanceerd gebeurt, nu al op zijn beperkingen stuit. Met het uitoven van verschillende regimes van vervroegde pensionering is ook de invaliditeit sterk gestegen, met 25% in de laatste 4 jaar tijd. En als we dan naar die cijfers gaan kijken, dan zien we dat vooral oudere arbeiders, zowel mannen als vrouwen, het gros van die invaliden uitmaken. Dat zijn dus mensen die nu al eigenlijk niet in staat zijn om die doelstelling om langer te werken vol te houden, omdat hun gezonde levensverwachting helemaal niet mee is geëvolueerd met die nieuwe pensioenleeftijd. Dat wil niet zeggen dat we ons moeten wentelen in een soort van fatalisme, alsof er helemaal niets kan gebeuren. We weten dat er bepaalde beroepsgroepen zijn, dat er bepaalde sectoren zijn, bedrijven en arbeidsregimes ook, waarin de uitval disproportioneel hoog is. In die bedrijven en beroepsgroepen moeten we specifieke maatregelen kunnen nemen om die disproportioneel hoge uitval uit het werk terug te dringen. Wanneer er daar geen effectieve maatregelen genomen worden of genomen kunnen worden, dan moeten we ook durven om die bedrijven te responsabiliseren om de hoge druk die zij leggen op de sociale zekerheid minstens ten dele te compenseren. Gelukkig weten we echter ook dat er manieren zijn om de werkbaarheid van het werk voor werknemers en daarmee ook de uitval zelf eigenlijk terug te dringen en de werkbaarheid te verhogen. En alles staat of valt daar eigenlijk, zien we uit onderzoek, bij de inspraak van werknemers. Wanneer werknemers effectief zeg hebben in de manier waarop hun werk georganiseerd wordt, dan zien we dat de uitredenleeftijd van hen veel hoger ligt. Dat geldt als we controleren op beroepsprofiel, dat geldt als we controleren op bedrijfsgrootte, op bedrijfssector, dat geldt ook wanneer we controleren op opleidingsprofiel. Telkens opnieuw zien we dat werknemers in bedrijven waar ze effectieve inspraak hebben over de manier waarop hun werk georganiseerd wordt, aangeven veel langer te kunnen blijven werken dan in bedrijven waarin ze geen inspraak hebben over hun werk. Als we dus mensen langer aan het werk moeten houden, dan moeten we vooral kijken naar de manier waarop hun werk georganiseerd wordt
en hen inspraak geven in die arbeidsorganisatie. Nu zouden we kunnen denken dat dat in België wel snor zit. In de meeste bedrijven is er een of andere vorm van formele vertegenwoordiging van werknemers op ondernemingsniveau. Maar die blijft die rol in België veelal beperkt tot informatie en ten hoogste tot consultatie. En die gaat niet over effectieve inspraak in de arbeidsorganisatie. Als we aan het management gaan vragen van kijk, hebben werknemers in jullie bedrijven effectieve inspraak op het werk? Hebben zij een invloed op de bedrijfsbeslissingen? Dan geeft de bedrijfsleiding in Belgische bedrijven veel vaker aan dan in andere landen dat ze eigenlijk geen rekening houden met de stem van werknemers. Wanneer we weten dat Belgische werknemers vroeger dan werknemers in andere landen uitvallen en stoppen met werken omdat ze niet meer kunnen, wanneer we ook weten dat effectieve inspraak in de arbeidsorganisatie een goede manier is om die uitredenleeftijd te verhogen en wanneer we weten dat in België geen rekening wordt gehouden met die inspraak van werknemers, dan zien we dat er daar eigenlijk echt wel een effectieve manier is om die uitredenleeftijd fel te gaan verhogen. Een laatste element dat we willen benadrukken voor een rechtvaardig einde loopbaanbeleid is de rol van ongeziene arbeid. Wat bedoelen we met ongeziene arbeid? Dat is arbeid die ongezien blijft omdat ze onbetaald is en daardoor in discussies over de organisatie van werk vaak onderbelicht blijft. Dat is ook ongeziene arbeid omdat het arbeid is die een ongezien belangrijke rol speelt in het verzekeren en versterken van het maatschappelijke welzijn. We gaan hier ons beperken tot twee voorbeelden enkel. Het ene voorbeeld is de informele opvang van kinderen. We weten dat 7 op 10 baby's en kleuters enkele uren per week of enkele dagdelen per week opgevangen wordt door de grootouders. Dat kunnen ze natuurlijk alleen maar doen omdat die grootouders zelf hun arbeidsuren gedeeltelijk of geheel hebben kunnen afbouwen. Die opvangrol van grootouders, die rol die zij spelen in het ontlasten van de zorg voor de kleinkinderen bij hun eigen kinderen, is belangrijk. Want als we gaan kijken naar, naar de uitval op het werk, naar leeftijdscategorie, dan zien we dat er bij de late 20ers en vroege 30ers eigenlijk een disproportioneel hoge piek is. Het zijn mensen die nog aan het begin van hun carrière staan, maar die ook al beginnen aan de stap zetten naar kinderen. En die combinatie van werk en gezin voor jonge ouders blijkt bijzonder moeilijk te zijn nog altijd. Als we vervolgens van grootouders gaan verlangen, gaan eisen dat zij hun werkuren niet afbouwen, wat betekent dat ze ook niet meer op de manier zoals ze vandaag doen, de zorg voor kleine kinderen, voor hun kleinkinderen kunnen opnemen, dan zijn we misschien wel bezig met het verlengen van de loopbaanduur aan het eind van de carrière, maar dan organiseren we ondertussen ook de uitval aan het begin van de carrière. De beleidskeuze om de loopbaanduur te verlengen en de beleidskeuze om mensen langer aan het werk te houden staat ook op gespannen voet met een andere beleidskeuze die begrijpelijk is in de huidige maatschappelijke context, namelijk die van de vermaatschappelijking van de zorg. De vergrijzing in België en in Europa is ook een verzilvering. Het aandeel 80-plussers gaat ook sterk stijgen de komende decennia. Dat betekent dat ook de nood aan ondersteuning en zorg, langdurige ondersteuning en zorg in dagelijkse bezigheden van die ouderen sterk zal toenemen. Om die uitdaging het hoofd te bieden, kiezen regio's er meer en meer voor om de verantwoordelijkheid voor die langdurige zorg in de eerste plaats te leggen bij de directe omgeving. Dat betekent de partner van die ouderen en zeker ook de kinderen van die ouderen. Maar dat zijn opnieuw diezelfde 50ers en 60ers waarvan we nu verlangen en eisen dat zij ook langer aan het werk blijven. We kunnen echter niet eisen van die 50ers en 60ers om de zorg en ondersteuning van die langdurige van die ouderen op zich te nemen en tegelijkertijd hen straffen voor het afbouwen van hun arbeidsuren om die zorg ook effectief op zich te nemen. Wanneer we dus een harmonieus einde loopbaanbeleid nastreven, dan moeten we heel goed nadenken over de interactie van dit einde loopbaanbeleid enerzijds met de rol van informele zorg en de rol van ongeziene arbeid anderzijds. Zeker ook omdat er daar een belangrijk genderaspect aan kleeft. Want hoe we het ook draaien of keren, ook vandaag nog, zijn het vooral veruit vrouwen die het meeste van de informele zorg op zich nemen. Wanneer we hen straffen financieel omdat zij hun werkuren afbouwen om die informele zorg op te nemen, dan zijn we natuurlijk niet goed bezig. In onze nota hebben we dus 4 aandachtspunten aangehaald. Het eerste punt hebben we hier niet behandeld. Het gaat over de houdbaarheid van de sociale zekerheid, die een ideologische kwestie is en geen technische kwestie.
De levensverwachting moet meegenomen worden in de evaluatie van het eindeloopbaanbeleid. En dat betekent ook dat de kloof in levensverwachting meegenomen moet worden. De werkbaarheid van het werk moet geregeld worden door mensen inspraak geven in de organisatie van het werk. En we moeten voldoende aandacht hebben voor de rol van ongeziene arbeid. Dank u wel. Dank u wel, meneer Somers. Een aantal inzichten die sommige stakeholders zeker zullen oppikken. De Raad voor Gelijke Kansen voor Mannen en Vrouwen is een federaal adviesorgaan, opgericht in 1993, samengesteld uit vertegenwoordigers van de sociale partners, privésector en publieke sector, en ook heel wat organisaties die gendergelijkheid ter harte nemen. De Raad is een beleidsinstrument om feitelijke gelijkheid van mannen en vrouwen te realiseren en de directe en indirecte genderdiscriminaties weg te werken. En de Raad geeft advies aan de Nationale Arbeidsraad bijvoorbeeld, maar ook aan de minister, zoals in dit geval. Annemie Pernaud en Jean-Jacques Main zijn allebei ondervoorzitters van de Raad en zij nemen sinds het onlangs overlijden van de voorzitter Magdeleine William het voorzitterschap waar. En het is Annemie Pernaud die hier vanochtend het woord zal nemen. Ook van haar krijgen we een aantal aanbevelingen. Mevrouw Pernaud. Ja. Bedankt voor deze inleiding. En de situering van de Raad werd goed uiteengezet. Wij vinden het uiteraard belangrijk dat gender in dit debat betrokken wordt. Et j'en remercie le ministre. Nu, wat betekent harmonieus einde loopbaan voor vrouwen? Ziet dat er anders uit dan voor mannen? Kunnen wij even kijken naar het profiel en de loopbaan van vrouwen om een antwoord te bieden op die vraag? Nu, iedereen is gekend dat de positie van de vrouwen op de arbeidsmarkt niet gelijk is aan die van de man. We zitten nog steeds met een zeer sterk gesegregeerde arbeidsmarkt, waarbij de vrouwen en werkomgevingen en in verschillende soorten eisen en inspanningen te maken krijgen, zelfs indien ze in dezelfde sector werkzaam zijn, hetzelfde beroep uitoefenen, dan worden zij toch nog geconfronteerd met verschillen. En naast die horizontale blijft er natuurlijk de verticale scheiding binnen het werk zelf, waar mannen vaker werkzaam zijn in de hogere posities en vrouwen worden heel vaak werken in part-time, waar de sekssegregatie nog groter is. Maar het is niet alleen die genderongelijkheid binnen het werk, ook buiten het werk. En dan denken we vooral aan die stereotypen en die rolpatronen die zo hardnekkig blijven in de samenleving. Kijken we even naar de coronamaatregel, het ouderschapsverlof, dat werd voor 70% door vrouwen opgenomen. En de verlofstelsels in het algemeen moeten evenwichtiger opgenomen worden, ook met het oog op het debat van de gelijkgestelde dagen. Nu, wie zijn die oudere werkende vrouwen? Wat is de werkzaamheidsgraad naar leeftijdscategorie? Wel, voor alle categorieën ligt de werkzaamheidsgraad van vrouwen lager dan die van mannen, maar de laatste tijd is dat wel een stuk verbeterd. Als we kijken naar de leeftijdscategorie van 55 tot 64 jaar, dan zien we dat de cijfers gestegen zijn tot 45,6 voor vrouwen, 55,1 voor mannen. En mijn voorganger heeft daar ook al op gewezen. Het zijn vooral de kortgeschoolde, oudere vrouwen die vaker niet actief zijn op de arbeidsmarkt. Ze hebben weinig kansen en enkel het perspectief op een zeer laag loon. Al dan niet in een deeltijdse baan, met moeilijke uren, zoals in de distributie en de schoonmaaksector. En daardoor is het buitenhuis gaan werken vaak geen aantrekkelijke optie voor hen of zelfs helemaal niet haalbaar. En dit geldt binnen die groep van de kortgeschoolden, vooral dan voor de kortgeschoolden en voor de ouderen. Nu, daarnaast zien we even toch een aandacht vragen voor de loonkloof. Die blijft hardnekkig en de wijze waarop de lonen evolueren verschilt aanzienlijk naar geslacht. Terwijl het in het begin nog vrij gelijk was, zien we dat er voor de vrouwen op de leeftijd van 35 jaar een stagnatie komt. En als we nu specifiek kijken naar de oudere vrouwen, dan zien we dat de loonkloof voor de 55-64-jarigen 16% uitmaakt. In vergelijking met gemiddelde van 9%. Dus voor die categorie is het 16%. En een bijzonder aspect in die arbeidsmarkt voor vrouwen is uiteraard het deeltijdswerk. En dan willen wij toch wel het accent leggen op het
onvrijwillig deeltijdswerk. Tot nu toe is het 10% van de vrouwen die verkiest deeltijds te werken. Maar 70% van de deeltijdswerkende vrouwen geeft aan dat indien zij zouden kunnen, liever voltijds zouden werken. Het werk is zodanig georganiseerd. De flexibiliteit in bepaalde sectoren is dermate hoog. En het soort werk is zo zwaar dat hun taken voltijds uitoefenen bijna niet mogelijk is. En de redenen liggen dus voor eerst vooral in de organisatie van het werk en veel minder in de privésector. Daarnaast is het statuut van deeltijdse jobs niet te vergelijken met een voltijdse job, nog naar arbeidsvoorwaarden, nog naar sociale zekerheid. En ook de impact op de loonkloof tussen mannen en vrouwen is enorm groot tussen voltijdse en deeltijdse jobs. Als we kijken naar het rapport over de loonkloof van het Instituut voor Gelijkheid van Mannen en Vrouwen, dan wordt er aangetoond dat het uurloon van de vrouwelijke werknemers in deeltijdswerk lager ligt dan dat van de mannelijke werknemers in deeltijdswerk. Dan willen we ook in het debat betrekken de veiligheid en de gezondheid op het werk. Veelal worden de veiligheidsmaatregelen of de welzijnsmaatregelen bekeken vanuit een model van een gemiddelde man. Bijvoorbeeld als we kijken naar de apparatuur. Heel dikwijls is de apparatuur waarmee werknemers werken ontworpen vanuit een profiel van mannen en niet van vrouwen. En vrouwen doen ook vaak onterecht het werk dat eigenlijk weinig wordt geapprecieerd of weinig in aandacht krijgt binnen de veiligheid en de gezondheid. En nog even een woord over de pensioenkloof. Het is voldoende gekend en vastgesteld dat alle discriminaties die tijdens de loopbaan bestaan en opgebouwd worden, dat je die gaat versterkt terugvinden in het pensioendebat. En de landingsbanen zijn verstrengd, de pensioenbonus werd afgeschaft, de voorwaarden om vervroegd met pensioen te gaan werden verstrengd. En ik denk ook nu aan het pensioenbedrag dat eventueel gekoppeld gaat worden aan een effectieve prestaties. Het zijn elementen die in dit debat zeker aan bod komen om vrouwen een perspectief te geven. En dan kom ik vanuit deze vaststellingen dat het profiel en de loopbaan van mannen en vrouwen heel erg verschillend is, kom ik tot een aantal aanbevelingen. Wij moeten er ons goed van bewust zijn dat elke arbeidsreglementering of sociale zekerheidsregel die gewijzigd wordt, dat die eigenlijk zou moeten getoetst worden aan een gender-impact. En we hebben belangrijke instrumenten daarvoor. Er bestaan er twee. Dan denk ik aan de RIAS, Regelgeving Impact Analyse. Dat is een verplichting bij elke wetgeving, een document dat moet ingevuld worden door de bevoegde minister die het wetsvoorstel doet, om aan te tonen welke de impact zal zijn naar vrouwen toe. Er is ook de wet van 2007, de gender mainstreaming. Daar ook moet elke minister een gendertest voorleggen. Daarnaast wil ik toch nog belangrijk vinden dat de genderongelijkheid een element is dat niet moet bekeken worden op het einde van de loopbaan, maar men zou eigenlijk op lange termijn, en de minister heeft daar op gealludeerd, het gaat hier vandaag over een lange termijn perspectief, dus vandaar dat die levenscyclusperspectief genderneutraal moet zijn. Om de werkgelegenheidsgraad van vrouwen te verhogen, vereist in ieder geval als eerste belangrijke stap dat het gaan werken voor de vrouwen in alle sectoren aantrekkelijk gemaakt wordt. Zowel naar loon, arbeidsduur, arbeidsorganisatie, met een leeftijdsvriendelijke werkomgeving die rekening houdt met hun specifieke gezondheidstoestand. En daar heeft ook mijn voorganger op gewezen dat die niet gelijk is van mannen en vrouwen. En bovendien moet er een reële en herkenbare schakel naar de pensioenopbouw komen. Zeker voor die oudere vrouwen. Loopbanen voor laag opgeleide vrouwen leiden er tot op heden toe dat vrouwen stoppen met werken. Omdat het niet loont, nog naar loon, nog naar een hoger pensioen. Het regeringsakkoord heeft ook gesproken over de invoering van een deeltijdspensioen. Dat moet zeker en vast met een genderbril bekeken worden, omdat naast de minimumloopbaanduur voor het minimumpensioen van 30 jaar voortaan ook voorwaarden van effectieve tewerkstelling van een nog te bepalen omvang of een equivalente maatregel zou worden ingevoerd. Op dit ogenblik circuleren er een aantal voorstellen, daar ga ik vandaag niet op ingaan. En dan de onvrijwillig deeltijdse jobs die aangeboden worden. We hebben er al op gewezen dat vaak het eigenlijk
georganiseerd wordt door de werkgevers of door de ondernemingen. Wij wijzen erop dat het aantal minimum arbeidsuren en loopbaanjaren waarnaar zal verwezen worden in ieder stelsel van pensioenen of opbouw van rechten, dat daar de vrouwen steeds benadeeld zullen zijn wanneer die onvrijwillige deeltijdse arbeid blijft bestaan. De Raad heeft er reeds gedurende jaren en met aandrang het systeem van de samendrukking van de gepresteerde dagen voor de pensioenberekening van deeltijdse werknemers gevraagd om die af te schaffen. Want vrouwen worden daar meestal tweemaal door benadeeld. Enerzijds door het loon, maar anderzijds door de pensioenopbouw. En dan nog even over de zwaarte van het werk. Het wordt vaak onderschat dat vrouwen ook een zwaarte van het werk... Dat bestaat niet, dat is niet in kaart gebracht. Men weet er eigenlijk zeer weinig over. Als men praat over zwaarte van het werk, denkt men vooral aan de bouwsector, de mannen die op daken herstellen. Maar men denkt eigenlijk niet aan het repetitieve werk, de voortdurende stress die vrouwen ondervinden voor intimidatie op het werk. Dat zijn elementen die eigenlijk op dit ogenblik te weinig in kaart worden gebracht. Even een tussenhaken wil ik toch ook spreken over de contractuelen in overheidsdiensten. Zij riskeren tussen twee stoelen te vallen. Zij gaan niet betrokken zijn bij de regels die in de publieke sector en zij gaan meestal uitgesloten worden van de privésector. Vandaar dat bij 2/3 van de vrouwen die zijn contractuelen in ons land. En tot slot wil ik toch zeggen dat om een harmonieus loopbaaneinde te garanderen en om vrouwen te overtuigen om te werken en zeker om te werken na hun 55, 60 jaar, zal er iets meer moeten gebeuren aan de levenscyclusperspectief, aan de opleiding van die kortgeschoolde vrouwen en aan het zeer lage loon waar zij toch geconfronteerd worden met weinig aantrekkelijke jobs en ook die onvrijwillige deeltijdarbeid waar zij in 70% van de gevallen niet voor kiezen. Er is nood om die werkzaamheidsgraad van vrouwen op te krikken, maar werk dat loont naar loon en zeker ook naar hoger pensioen. Ik wil dit nog even meegeven. De Raad voor Gelijke Kansen is ertoe bereid om na te denken om adviezen uit te brengen in de toekomst op verzoek van de minister. Dank u wel, mevrouw Pernot. Perspectief van de Raad van de Gelijke Kansen voor Mannen en Vrouwen. De NHRPH houdt zich bezig met het onderzoek van alle materies op federaal niveau die gevolgen zouden kunnen hebben op het leven van mensen met een handicap en ook hun naasten. De NHRPH geeft regelmatig adviezen uit op eigen initiatief of op vraag van de regering. En Stefan Emmanuelidis is vandaag het hoofd van het bedrijf De Nijer, een maatwerkbedrijf in Wallonië en ook van een Brussels herinschakelingsbedrijf. Hij maakt ook deel uit van de non-profit werkgeversorganisaties en ik geef hem nu het woord. Bedankt. Ten eerste dank ik u om zo snel het woord te geven aan de Hoge Raad. Dat is een teken dat hopelijk in de middellange en lange termijn zal blijven aanhouden, opdat ook de perspectieven van de personen met een handicap in rekening genomen zouden worden. U hebt het al gezegd, de Hoge Raad geeft heel veel technische adviezen uit. En ik ga hier niet die techniciteit belichten, maar ik zou daar toch enkele details over willen belichten waarvan wij hopen dat die de rode lijn zullen vormen van alle denkoefeningen die de komende maanden en jaren gehouden kunnen worden wat betreft de werkgelegenheid en dan vooral voor de werkgelegenheidsconferentie vandaag en morgen. De werkgelegenheidsgraad van personen met een handicap, wel in België weten wij dat slechts 23% van de personen met een handicap werken. Wat betekent dat wel? Dat betekent dat natuurlijk niet alle personen met een handicap kunnen werken, maar dat er nog een grote kloof is, opdat deze mensen toch aan het werk gezet kunnen worden. De nodige maatregelen moeten daarvoor getroffen worden.
Het doel van deze twee conferentiedagen is om te vermijden dat mensen vervroegd de arbeidsmarkt verlaten. En u ziet dat ja, voor de mensen met een handicap dat deze problematiek zeer aanwezig is. In België hebben wij een verplichting in de publieke sector om mensen aan te werven zoals mensen met een handicap. Dat wordt gestimuleerd. En ook in de privésector wordt dat aangemoedigd. In de publieke sector is de verplichting 3% en er zijn slechts 2 op 45 besturen die deze maatregel dan ook respecteren. Dus er is nog een heel lange weg af te leggen en nog heel veel werk te creëren voor mensen met een handicap in dit kader. Een ander probleem is de duur van de loopbaan van mensen met een handicap. Als we elke individuele situatie bekijken, zien we dat het natuurlijk moeilijker is voor een persoon met een handicap om een langere loopbaan te krijgen in vergelijking met een persoon die geen handicap heeft. Derde element is dat er een moeilijkheid bestaat in de pensioenberekening. We weten dat dat nog gewijzigd zal kunnen worden, maar de ingewikkeldheid van de berekeningen, rekening houdend met het feit dat werknemers met een handicap in functie van hun loopbaan deeltijds kunnen werken, voltijds kunnen werken, inkomens kunnen verkrijgen van de arbeidsmarkt en van de mutualiteiten, wel, dat zorgt er allemaal voor dat die berekening zeer nadelig wordt voor deze mensen. Het stelsel van de back-to-work werkt niet in het algemeen en nog minder voor mensen met een handicap. Want wij weten dat opdat dit werkt, er veel meer middelen vrijgesteld moeten worden, vrijgegeven moeten worden, of het nu gaat om de arbeidsmarkt of de mutualiteiten. Dat is iets waar we met meer pragmatische initiatieven sneller een hogere werkgelegenheidsgraad kunnen creëren. Dan is er nog een belangrijke aandacht te vestigen aan het telewerk. Ik ga de evolutie die we vandaag kennen niet meer in detail uitleggen, maar natuurlijk is het wel zo dat niet elk werk in telewerk kan uitgevoerd worden. Maar soms is dat wel mogelijk. Voor mensen met een handicap moeten we daar waakzaam over zijn, omdat dit een impact kan hebben op sociale isolatie, maar we weten dat voor heel wat redenen, die u zelf ook wel kan bedenken, het telewerk wel een oplossing zou kunnen zijn. Daar moeten we ook creatief mee zijn. We kunnen niet gewoon zeggen, we telewerken. Want vandaag, als we in een onderneming werken en we hebben een handicap, dan moeten we een bepaalde ondersteuning krijgen opdat onze werkpost aangepast zou zijn. En vandaag is die aanpassing niet mogelijk in het huis. Dus daarom zouden we de praktijk van het telewerk willen uitvoeren. En om dat te kunnen doen, moet ook de werkpost thuis kunnen aangepast worden aan de noden van de werknemers in kwestie. Een van de problemen voor werknemers met een handicap is ook transport. Om naar het werk te gaan en om naar huis te gaan. Dit alles neemt veel tijd in beslag. En dat zorgt ervoor dat de loopbaan binnen een onderneming misschien moet verkleind worden naar een deeltijdse job. En dat is niet het geval indien we kunnen telewerken. Daarom moeten ook mensen met een handicap in rekening gebracht worden voor het telewerk. En hoe kunnen we ervoor zorgen dat dit voltijdswerk dan gegarandeerd kan worden met de verplaatsingen naar het werk en naar huis, opdat deze mensen toch aan het werk kunnen blijven. Het is logisch dat er ook een coördinatie moet bestaan met het sociaal beleid op regionaal niveau, omdat deze materie geregionaliseerd werd. En daarom is het dus belangrijk dat er een coördinatie bestaat tussen de verschillende regeringsniveaus.
Want de uitbetalingswijze van mensen met een handicap, dat is geregionaliseerd en dat is niet altijd goed geregeld. En dit ook heeft een negatief effect op de berekening van het pensioen. Een laatste belangrijk punt dat ik graag wil aanhalen, is de situatie van de mantelzorgers. Dat zijn de mensen die de hulp bieden aan personen met een handicap, want zij hebben ook vaak problemen om een voltijds- of een volledige loopbaan te verkrijgen, omdat zij hun mantelzorgfunctie ook moeten uitoefenen. Ik zou graag willen aangeven dat er dus eigenlijk 3 niveaus zijn waarop we echt ons moeten concentreren gedurende deze 2 conferentiedagen. Enerzijds het niveau van de federale regering, waar de bevoegdheden van de federale regering zich bevinden. Daar kunnen we misschien wel snel een denkoefening over houden ten voordele van mensen met een handicap. Dan een tweede niveau, zoals ik daar straks al zei, is de aanwerving van deze mensen in de publieke sector. Er zijn er maar 2 op 45 momenteel. Het is duidelijk dat we snel beter kunnen doen. Vervolgens de coördinatie met de gewesten. En dan het derde aspect, een aspect dat wij dubbel onderlijnen, namelijk het gedeelte in verband met sociaal overleg en de sociale partners. Vaak moeten wij herhalen dat het de sociale partners zijn die in de privésector de maatregel opgericht hebben die het belangrijkst is voor de integratie van personen met een handicap, met name de CAO nummer 26 van de Nationale Arbeidsraad. Want dit heeft ervoor gezorgd dat er een mechanisme op poten gezet werd opdat mensen met een handicap geïntegreerd konden worden, met een deelname, een financiële deelname van de overheid. Als we deze verschillende systemen bekijken die bestaan, dan zien we dat die altijd gebaseerd zijn op de CAO 26. Waarom zeg ik dat? Wel, omdat in ons land, en dat weten we, zijn het de sociale partners die een groot gedeelte van de evolutie beslissen. Een evolutie van het werkstellingsbeleid. En wat wij nu echt willen, dat is de aandacht vestigen op deze sociale partners. Overal waar zij zetelen, op gewestelijk niveau, federaal niveau, in de groep van 10, in de Nationale Arbeidsraad, in de verschillende raden die bestaan, overal wensen wij dat zij een belangrijke aandacht verkrijgen, een belangrijke aandacht vestigen, voor werknemers met een handicap, op elk niveau. Als we de resultaten zien van hun acties, van de sociale partners, in 36 jaar in de Nationale Arbeidsraad, dan zien we dat als deze sociale partners nu hun aandacht zouden vestigen op de personen met een handicap, dan krijgen we gegarandeerd heel snel heel goede resultaten. Bedankt. Dank u wel. We gaan het woord geven nu aan de gewezen federaal minister van Buitenlandse Zaken en van Financiën, tevens de huidige vice-gouverneur van de Nationale Bank, Steven van Akkeren. Hij is ook ondervoorzitter van de Hoge Raad voor de Werkgelegenheid en leidt de werkzaamheden van die raad. De Hoge Raad voor de Werkgelegenheid verenigt arbeidsmarktdeskundigen uit de academische wereld, de overheden en de private sector. En de samenstelling daarvan bevordert ook het uitwisselen van ideeën tussen het federale niveau enerzijds en de gewesten en gemeenschappen anderzijds. We krijgen een evidence-based uiteenzetting hier met veel cijfers over de inzetbaarheid van 50-plussers, die gelukkig ook wel een positieve evolutie heeft gekend de laatste jaren, maar er blijven nog wel wat uitdagingen om alvast één cijfer mee te geven. De 50-plussers maken in België minder dan 9% uit van de nieuwe indienstnemingen. Meneer Van Akkeren. Goedemorgen. Zoals de minister daarnet ook al aangaf, is het opkrikken van de werkgelegenheidsgraad een van de belangrijke uitdagingen van alle regeringen van dit land. En wie geïnteresseerd is in de werkgelegenheidsgraad, moet zich natuurlijk ook interesseren aan de noemer van die breuk. En dat wil zeggen een blik werpen op de demografie. De bevolking op arbeidsleeftijd, die u in deze slide uitgelegd ziet, zal eigenlijk de komende decennia niet fundamenteel veranderen, ook al zijn er regionale verschillen. U ziet dat Brussel een toename nog kent
van de bevolking op arbeidsleeftijd, terwijl eigenlijk de andere gewesten met een kleine daling, zelfs voor het Waals gewest, niet dezelfde ontwikkeling kennen en eigenlijk eerder in het komende decennium stabiliseren. Waarom wil ik dit graag tonen? Omdat op de rechterkant, de rechtse grafiek, ziet u iets wat eigenlijk de vorige regeringen de laatste jaren een beetje tegenwind heeft gegeven in het opkrikken van de werkgelegenheidsgraad. U ziet namelijk die fameuze bult van de afgelopen 10 jaar, waarbij het aandeel van de 55-plussers in die bevolking op arbeidsleeftijd gevoelig is toegenomen. Waarom is dat minder fijn op mechanisch niveau? Omdat uitgerekend in die groepen de lagere participatie aan de werkgelegenheid een redelijke constante, jammer genoeg, is geweest. Wel, die tegenwind, die mechanische tegenwind, die zullen we dus de komende jaren minder hebben. Dat belooft een klein beetje in de goede richting. Maar hoe dan ook moet u samen met mij vaststellen dat de komende 40 jaar het aantal mensen die 55 plus zijn en die zich op arbeidsleeftijd zijn, dat die nauwelijks onder de 1 op 5 zal zakken. Hetgeen eigenlijk het bijzondere belang aantoont van het bezig zijn met de participatie van die groepen. En als we dan kijken naar de participatie in België van die verschillende groepen, dan stelt u vast... Dan kan u vaststellen dat er een groeimarge bestaat in 3 leeftijdscategorieën, maar dan vooral in het begin van de loopbaan. Daar gaan we het vandaag niet te veel over hebben. En ook aan het einde van de loopbaan. U kan zien dat voor het gedeelte van de 25 tot 54-jarigen de deelname groeit tot een hoger niveau dan het Europees gemiddelde. En naast een bepaald aantal elementen, zoals de verschillen op gewestelijk niveau, moeten we ook vaststellen dat met een deelname van 53,3% er toch een kloof is van 6% in vergelijking met andere landen van de Europese Unie. En als we dan dit vergelijken met de Scandinavische landen, dan zien we dat voor de 55-plussers er toch wel een heel grote groeimarge bestaat. Een volgende slide die ik u toon, die wil u aangeven dat er de afgelopen jaren wel degelijk... Ja, en ik zie dat mijn lijntjes één voor één komen. Dat is inderdaad bijzonder spannend. En ik hoop dat ik juist... Op de blauwe lijnen ziet u eigenlijk de vooruitgang die België heeft gekend in termen van de werkstellingsgraad voor de 55-plussers. We kunnen ons daarmee feliciteren, maar eigenlijk moet u tegelijkertijd op die andere blauwe lijn vaststellen dat de Europese landen rondom ons ook vooruitgang hebben geboekt en dat de achterstand die wij kenden van ongeveer 10 procentpunten, dat die eigenlijk in alles tezamen tussen 2002 en 2020 amper is gedaald naar een 6-tal punten. Met andere woorden, aan dat tempo zijn we nog 27 jaar bezig om op het Europese gemiddelde te komen. Dus we mogen ons inderdaad wel geluk wensen met de vooruitgang, maar die is eigenlijk de afgelopen jaren niet voldoende sterk geweest. Ook, en dat ziet u minder op deze slide, moet ik signaleren dat die vooruitgang voor de 55-plussers in België zich vooral gesitueerd heeft in de categorie 55 tot 59. Daar zijn we eigenlijk flink vooruit gegaan met meer dan 30 procentpunten naar 70%. Maar voor wat de 60 tot 64ers betreft, dus de oudsten in die groep, daar zitten we eigenlijk in 2019 nog altijd maar op amper 33%. En daar is die vooruitgang dus achtergebleven. Op de rechtergrafiek ziet u dat het coronavirus de werkgelegenheidsgraad van die oudere werknemers nauwelijks negatief heeft aangetast. Als we dan de enquête bekijken, dan zien we een sterke groei van de mensen die te werk gesteld zijn voor de 40 tot 64-jarigen. Dat is dus het groene gedeelte op de slide en het vervroegd of niet vervroegd pensioen het rode gedeelte en het roze gedeelte. Daar zien we dat dat sterk gedaald is tijdens de laatste 15 jaar. Dat lijkt een goed nieuws te zijn. En dat heeft ook te maken met de hervorming van de systemen van vervroegde uitval. Maar we moeten toch ook rekening houden met
dat er zo ook andere bewegingen zijn geweest naar niet-tewerkstelling. Dat betekent dat ten gevolge van de verstrenging van de voorwaarden er een toename is geweest van de arbeidsongeschikte personen van het oranje gedeelte van de bevolking. In 2020 hebben we natuurlijk een bijzonder jaar gekend, in het geval van de pandemie dan, maar dat geeft geen uitleg aan deze volledige beweging. Een bepaald aantal mensen heeft het systeem verlaten en bevinden zich dan nu in een arbeidsongeschiktheidssituatie. Ik hoef niet te herhalen dat er heel wat maatregelen zijn genomen de laatste jaren om een en ander op te krikken. Ik wil niets afdoen van de opmerkingen van de collega van Minerva over ongelijkheden. Maar we moeten toch met als samenleving vaststellen dat de laatste, sinds de jaren 50, de levensverwachting met meer dan 20 jaar is toegenomen voor het geheel universum van de Belgische bevolking. En dat doet niets af aan de vaststelling dat er een... Wanneer we spreken over wij moeten langer werken, laat het dan teken zijn van een solidaire samenleving waar wij zeggen wij moeten langer werken, goed wetende dat dat op een verschillende manier kan geïnterpreteerd worden al naar gelang de kwetsbaarheid van de mensen. Maar dat mag niet weghalen dat het geheel niet rond die vaststelling van een hogere levensverwachting kan. Nu, daar zijn dingen gebeurd. Hè? Pensioenleeftijd vrouwen, vervroegde uittreding uit de arbeidsmarkt die moeilijker is gemaakt, de wettelijke pensioenleeftijd die tegen 2030 naar 67 jaar gaan, allemaal maatregelen. Maar goed, wat die pensioenleeftijd betreft, wil ik uw aandacht nog eens trekken op één ding. De wettelijke pensioenleeftijd of de reële pensioenleeftijd blijft zeer laag. U ziet dat in de slides. Tot 61 jaar. Als we dan de cijfers vergelijken voor de leeftijden van de mannen en dat vergelijken met bijvoorbeeld Zweden of Oostenrijk, waar er veel hogere effectieve pensioenleeftijden zijn en toch lagere wettelijke pensioenleeftijden zijn, wel, dan kunnen we wel zeggen dat we de wettelijke pensioenleeftijd gaan aanpassen, maar we moeten ook kijken naar de effectieve pensioenleeftijd. Er is hier ook al eerder door de drie eerdere sprekers die vaak over de kwaliteit van het werk terecht hebben gesproken, dat het belangrijk is om mensen aan de slag te houden, dan moet er kwalitatief werk zijn. We moeten ook in alle eerlijkheid vaststellen dat in de vergelijking met de rest van de Europese landen wij niet in de slechtste situatie zitten. De kwaliteit van de banen van de 50-plussers voor verloning en werkzekerheid zit België bij de toppers. Derde en vierde in de vergelijking. Voor werkomstandigheden zitten we in de middenmoot, maar de positie van de Belgische senioren, dus voor de ouderen, is die eigenlijk beter voor de 50-plussers dan voor het geheel van de werknemers. Dus we kunnen niet alles op de kwaliteit van het werk schuiven. Ik toon u vervolgens... Hier geef ik u een probleem aan, namelijk het aantal nieuw aangeworven personen van 50 jaar... zwakker blijft in ons land dan in de landen waarmee we ons vergelijken. Minder dan 9% van de nieuw aangeworven mensen zijn 50 jaar oud of meer. En in Europa ligt het gedeelte toch hoger. In Duitsland is dat bijvoorbeeld 23%. Wel, waar komt dit vandaan? Dit heeft te maken met de ideeën van de mensen die aanwerven. Met name dat we denken dat de mensen te duur zijn, dat ze te snel zullen vertrekken, dat ze niet de juiste motivatie hebben, dat ze te weinig opgeleid zijn. Dat zijn elementen niet eigen aan België, maar die hier wel nog eens benadrukt worden. Dit legt natuurlijk niet alles uit. Het salaris wordt vaak ook als argument genoemd. En het is waar dat de anciëniteit in ons land de salarissen flink verhoogt, maar dat geldt vooral voor de hoogopgeleide mensen. Bij de kortopgeleide mensen geldt dat minder, al zijn er tegenvoorbeelden. Ik ken uit eigen ervaring de vaststelling dat buschauffeurs bij ons een snellere toename van hun verloning krijgen als je dat bijvoorbeeld vergelijkt met Scandinavische landen, terwijl eigenlijk het werk ongeveer hetzelfde is naarmate de anciëniteit opschuift. En
Niet dat we die mensen dat salaris misgunnen, maar men moet weten dat dat ook een handicap kan zijn om ervoor te zorgen dat men aangeworven blijft of dat men aangeworven wordt. Maar het legt dus niet alles uit. Op de rechterslide ziet u heel duidelijk dat voor alle categorieën, ook diegenen die van die anciëniteit weinig hinder ondervinden in termen van hun loonvorming, dat toch vanaf 55 jaar er een echte val is van de participatie. Iets anders dat spijtig is, is dat de voortgezette vorming niet voldoende uitgebuit wordt voor mensen vanaf een bepaalde leeftijd. Dat is zo voor alle landen, maar vooral in België. En dan vooral bij mensen die geen diploma hebben van het hoger secundair onderwijs. Deze mensen zouden nog heel veel voordeel kunnen halen van deze vormingen. Dan geef ik nog enkele aanbevelingen aan. We moeten ervoor zorgen dat er voorwaarden kunnen opgebouwd worden opdat er bepaalde zaken kunnen veranderen. Dat gaat over zaken zoals de uittredingsregimes die een zekere hervorming moeten kennen om hun toegangsvoorwaarden en hun aantrekkelijkheid te verminderen. Tijdkrediet is een zeer interessante tool, maar daar moeten we de modaliteiten van herzien. Want momenteel is de toegangsleeftijd afgenomen en zo laag opdat dit apparaat bijna niet meer gebruikt wordt. Daarnaast moeten we ook erkennen dat er voordelen moeten zijn zowel voor de loontrekkende als voor de werkgever. Anders zullen de maatregelen niet interessant zijn. En de voorwaarden voor de landingsbanen moeten ervoor zorgen dat de mensen aan het werk willen blijven. Ik wil nog benadrukken ook, u ziet dat in de rest van de aanbevelingen die ik niet allemaal individueel ga toelichten, dat we ook bij het begin van de carrière niet mogen vergeten om te zorgen dat daar de juiste funderingen worden gelegd voor een duurzame, langere carrière. Ik ga daarbij mijn tijd meer dan opgebruikt hebben. Ik dank u in ieder geval voor de belangstelling voor het werk van de Hoge Raad voor Werkgelegenheid. Dank u wel, meneer Van Akkeren. We gaan nog eens luisteren naar de adviezen uit een specifieke sector. En dat is deze van de preventie en bescherming op het werk. COPREF overkoepelt de 10 erkende externe diensten voor preventie en bescherming op het werk. En die levert services rond gezondheidstoezicht aan 99,9% van de Belgische ondernemingen. En COPREF bekijkt de problematiek van het harmonieuze loopbaaneinde natuurlijk vanuit de bril van de preventie. En de vraag van waaruit deze uiteenzetting vertrekt is dan ook: wat is duurzame inzetbaarheid? Geert de Smet werkte in het begin van zijn loopbaan zelf 15 jaar voor een externe preventiedienst. Werd in 2010 directeur van COPREF en is ook deeltijds docent aan de KU Leuven, waar hij onder meer de cursus Prevention Policy and Safety Management Systems doseert. Geert de Smet. Goedemorgen, dames en heren. En dank u wel aan de minister om ons uit te nodigen op deze conferentie. Ik heb een presentatie die ik nog niet zie, helaas. Ik wou jullie vandaag vanuit onze specifieke invalshoek iets vertellen. En de titel van mijn interventie is dan ook Gezond langer werken. En ik wil er eigenlijk direct de aandacht op vestigen dat ik het woordje langer van in het begin al tussen haakjes gezet heb. Gezond werk is uiteraard altijd belangrijk. Ik zal daar nog op terugkomen. Ik werk inderdaad voor COPREF. Er zijn 10 externe preventiediensten in België. En voor wie zich afvraagt wat een externe preventiedienst eigenlijk is, want in deze ruime context zijn we wellicht niet bij iedereen zeer goed bekend. Wij verlenen dienst aan bijna alle bedrijven in België. Er zijn slechts een 100-tal bedrijven die nog zelf een interne arbeidsarts op de payroll staan hebben. Alle andere bedrijven zijn vanuit de reglementering verplicht om beroep te doen op een externe preventiedienst. In essentie hebben wij twee grote pijlers, medisch toezicht, arbeidsgezondheidszorg noem ik dat graag, en risicobeheersing, en dat omvat veiligheid op het werk, psychosociale aspecten, ergonomie en arbeidshygiëne. In totaal hebben wij 3500 mensen die dag in, dag uit bezig zijn met het welzijn, de veiligheid en de gezondheid van anderen op het werk. Ik heb ze hier even opgesomd. Ongeveer 700 arbeidsartsen, meer paramedisch personeel, vooral verpleegkundigen. Psychologen, 170 hebben wij er ondertussen. Ingenieurs, ergonomen en
arbeidshygiënisten. Onze kapstok is, ik toon hier het model van kwaliteit van de arbeid. Het is iets moeilijker om te vertalen, maar in het Nederlands zijn dat de 4 A's of de 5 A's als je daar arbeidsorganisatie aan toevoegt. Onze focus ligt hoofdzakelijk historisch gezien op arbeidsomstandigheden, maar de laatste jaren door de groeiende aandacht voor psychosociale aspecten van het werk toch ook wel op arbeidsverhoudingen en arbeidsorganisatie voor een stuk. De kapstok waar wij onze acties graag aan ophangen is duurzame inzetbaarheid van werknemers. Ik heb de rest van mijn presentatie opgehangen aan een aantal statements en uitdagingen en opportuniteiten. En een belangrijke heb ik op deze slide vermeld. Is de oudere werknemer bestaat niet. Het is ook al aan bod gekomen in eerdere presentaties. De werknemer bestaat niet, maar ook de oudere werknemer bestaat niet. En inzetbaarheid of werkvermogen van een persoon, van een individu, is een functie van individuele factoren en omgevingsfactoren. Beide zijn belangrijk. Ik heb hier ook een beetje het verschil willen aanduiden tussen oudere werknemers en een verouderende populatie werkenden. Als we het over oudere werknemers hebben, dan heb je het toch meer over ook individuele aspecten, terwijl onze verouderende populatie werkenden, die we gaan krijgen, meer een maatschappelijke insteek heeft en vergt. Deze slide ga ik niet in detail bespreken. Hij gaat over een aantal fysieke en mentale veranderingen die we allemaal ondergaan als we ouder worden. Ik wou deze vooral gebruiken omdat wij allemaal weten dat in onze omgeving niet iedereen wordt op dezelfde manier ouder, fysiek en mentaal. Dat hangt af van persoon tot persoon. Belangrijk wel op deze slide, ook in de link met einde loopbaan, is dat verzwakte elementen naarmate we ouder worden, fysiek en mentaal, ook wel gecompenseerd worden door ervaring, expertise en motivatie. En er dus zeker niet zo is dat oudere werknemers minder zouden zijn dan jongere werknemers. Dan een aantal uitdagingen en opportuniteiten. En je zal zien op de volgende slides, ik heb ze een beetje arbitrair. De ene keer uitdagingen tussen haakjes gezet en de andere keer opportuniteiten. Je kan sommige dingen onder beide noemers onderbrengen. Maar om te beginnen deze, vanuit onze sector, een langere loopbaan kan ook een langere blootstelling aan risico's op het werk meebrengen. Als wij over risico's spreken, dan kunnen we het hebben over fysieke belasting, mentale belasting, blootstelling aan chemische producten enzovoort. We zullen ook geconfronteerd worden met meer werknemers op de arbeidsplaats die gewoon, doordat ze ouder worden, geconfronteerd worden met chronische gezondheidsproblemen en die specifieke behoeften krijgen. Ook daar zullen we rekening mee moeten houden. Ook door het ouder worden kunnen we kwetsbaarder zijn aan sommige gevaren en risico's op het werk. En uiteraard, dat is een belangrijk thema, we moeten ook rekening houden in het beleid met een verhoogd aantal werkgerelateerde gezondheidsproblemen in typische sectoren, in bepaalde sectoren en jobs met een zware lichamelijke of mentale belasting. Manuele werkzaamheden is een typisch voorbeeld. Atypische werktijden kunnen we ook in rekening brengen. Nachtwerken bijvoorbeeld. Al dit soort elementen speelt een belangrijke rol bij hoe een individu zich gaat voelen naar het einde van zijn loopbaan toe. Belangrijk zijn zowel preventie, dat is onze business, zeggen we altijd, van arbeidsongeschiktheid, maar ook arbeidsrevalidatie, als je dan toch arbeidsongeschikt wordt, dat je kan revalideren om terug aan de slag te gaan, en reïntegratie. Op het einde heb ik nog gezegd, niet vergeten, zelfstandigen. Wij werken als externe preventiediensten voor bedrijven en werknemers. We zien een groeiend aantal zelfstandigen waar er veel minder maatregelen zijn om hen te begeleiden of te ondersteunen in de kwaliteit van hun arbeid. Om maar een zeer eenvoudig voorbeeld te geven, correct tillen van zware lasten bijvoorbeeld. Dus toch ook iets om aandacht voor te hebben, die evolutie naar meer en meer zelfstandige arbeid. Ik heb dan een paar thema's opgesomd, belangrijk om in het achterhoofd te houden. Oudere werknemers zijn geen homogene groep, is al meerdere keren gezegd vandaag. En naar werkgevers toe, die dienen dus bij de risicobeoordeling naar veiligheid, gezondheid en welzijn op het werk ook rekening te houden met leeftijdsgerelateerde risico's
Ik wil dat graag ruimer trekken. Alle leeftijden. Er zijn ook specifieke leeftijden risico's voor jongere werknemers. Belangrijke boodschap is hier, het is geen homogene groep. Individuele factoren spelen ook een rol. De welzijnswet vangt daar redelijk goed op. Daar wordt gezegd dat er een risicobeoordeling moet zijn op organisatieniveau, werkpostniveau en op individueel niveau. Ten tweede, de werkpost aanpassen aan de mens is een zin die al 50 jaar in de taakomschrijving van de arbeidsartsen opgenomen is. Dat is een van hun belangrijke rollen. Als iemand het lastig krijgt op het werk, dan moeten we gaan kijken of we de werkpost kunnen aanpassen aan de mens. En uiteraard is het niet de bedoeling om het omgekeerde te doen en de mens aan te passen aan zijn werkpost. Wat ik zelf zeer belangrijk vind en volledig in onze preventieaanpak past, is de jonge werknemers van vandaag zijn de oudere werknemers van morgen. En uw loopbaan start de eerste dag dat je gaat werken. En ik zou er zelf op willen nadenken, en zelfs al op school, als we mensen opleiden om een fysiek zware job te gaan uitoefenen, later in hun carrière, dan kunnen we ze best al op school leren hoe ze daar correct mee omgaan. Opnieuw, voorbeelden zoals correct dragen van persoonlijke beschermingsmiddelen, correct tillen van lasten enzovoort. Het heeft weinig zin om bij iemand vast te stellen, in de bouwsector bijvoorbeeld, op 45 jaar, dat zijn rug om zeep is, terwijl we al veel vroeger hadden kunnen interveneren en correcte manieren van werken aanleren. Als we kijken naar welzijn, veiligheid en gezondheid op het werk, is het uiteraard van belangrijk, zeker de laatste jaren, om niet alleen te kijken naar fysieke risico's, maar ook mentale risico's. Burn-out werd ook al aangehaald vandaag. En dat leidt ertoe dat we, denk ik, moeten streven naar in bedrijven naar een goede of betere of nog meer samenwerking tussen de preventiedienst in het bedrijf en het Human Resources Departement. Wij zien dat sinds introductie van psychosociale risico's Human Resources mensen veel meer contact met ons opnemen, maar dat de afstemming binnen een bedrijf tussen Human Resources en preventiediensten soms nog beter kan. Ten slotte heb ik al gezegd, ook arbeidsrevalidatie en reïntegratie zullen steeds belangrijker worden. En ook daar willen wij graag onze rol opnemen om mensen terug correct naar een aangepaste werkpost te begeleiden. Een paar dingen specifiek voor onze sector. Wij denken dat daarvoor nodig is om het gezondheidstoezicht op werknemers verder te herbekijken in functie van de toekomstgerichte doelstellingen en verwachtingen. We hebben een beperkt contingent artsen dat dalend is, dus nieuwe taken of meer doen met minder artsen, dat is uiteraard niet mogelijk. Er zijn ook creatieve denkpistes om intredeonderzoek voor alle werknemers te gaan inrichten. U moet weten, nu zien we grofweg 50% van alle werknemers bij onze arbeidsartsen, de andere 50% zien we eigenlijk nooit. Nog aan het begin van hun carrière, nog in de loop van hun carrière. Er zijn ook ideeën rond psychosociaal consult, rekening houden met de groeiende psychosociale problematieken. Kortom, dit gaat over het meer kunnen inzetten ook van andere profielen buiten alleen onze arbeidsarts. Samenwerking vinden we ook belangrijk en werd ook al genoemd vandaag tussen het federale niveau en de regio's op beleidsmatig vlak. Ook tussen de verschillende groepen artsen. Ik hoor vaak tussen huisartsen en arbeidsarts. Ik zou dat graag vooral meenemen tot behandelende artsen en arbeidsartsen, omdat niet iedere ziekte of problematiek wordt door een huisarts behandeld. Er zijn ook specialisten die daarin tussenkomen. En tenslotte, we hebben heel veel data in de maatschappij waar we leven vandaag. Die kunnen we toch nog beter verzamelen of de afstemming beter op elkaar afstemmen, de verzameling beter op elkaar afstemmen. Delen met elkaar, binnen alle wettelijke contexten rond privacy uiteraard. En het verwerken van die gegevens om beleidsondersteuning te geven, maar ook om bijvoorbeeld gegevens te delen tussen verschillende artsen in het voordeel van de werknemer of het individu uiteraard. Deze slide is de samenvatting en daar rond ik af van mijn presentatie. De titel Gezond werk voor alle leeftijden heb ik even geleend van OSHA, die een campagne gevoerd hebben in 2016 en 2017 rond deze problematiek. Ik kan u allen aanraden om de eindrapporten van deze campagne nog eens te lezen. En als u één slide van mijn presentatie wil houden of op uw kantoor aan de muur hangen, laat het dan deze slide zijn. En tenslotte kan ik u nog, als u iets wil lezen, een boek aanbevelen onder de titel Upstream. Ik weet niet of het ondertussen al in het Nederlands bestaat,
van schrijver Dan Heath, die op basis van wetenschappelijk onderzoek een aantal thema's belicht. En het gaat er hem over dat we niet mogen vergeten, als we naar problemen kijken, om er ook eens aan te denken dat we ze soms kunnen voorkomen lang voordat ze zich manifesteren. Dank u wel. Dank u wel, de jonge werknemers van vandaag. Dat zijn de oudere werknemers van morgen. Inzetten op duurzame inzetbaarheid, dat is de boodschap van COPREF. De laatste uiteenzetting vanochtend, tot slot, komt van de Federale Adviesraad voor Ouderen, ook een federaal adviesorgaan over pensioenen, toegankelijkheid van de gezondheidszorg, mobiliteit, gelijkheid van kansen enzovoort, met de focus op ouderen dus. De raad bestaat uit 25 leden, die alle lid zijn van organisaties actief in zaken seniorenbeleid. En de heer Daniel van Dalen is voorzitter sinds juni 2019. Goedemorgen allemaal en dank u wel, meneer de minister, om ons uit te nodigen voor vandaag. Het is belangrijk om een transversale aanpak te hebben tussen de genders, de statistieken, preventie. En ik denk dat dat model gevrijwaard moet worden voor de toekomst op het gebied van het overleg. Dat is heel belangrijk. De Federale Adviesraad voor Ouderen is het representatieve orgaan voor ouderen op federaal niveau. Vroeger bestond het adviescomité voor de pensioensector via de wet van 8 maart 2007. En we hebben ook bijkomende bevoegdheden gekregen, zoals mobiliteit, gelijke kansen, sociale integratie en de strijd tegen armoede, de gezondheid en ook gans de problematiek van de pensioenen. Het kenmerk van onze raad is dat we bestaan uit real-life actoren. Dus alle verenigingen geven hun perceptie mee als er maatregelen worden genomen. Ze doen ook voorstellen om ervoor te zorgen dat de voorstellen het lot van senioren kunnen verbeteren voor wat hen betreft. We geven adviezen uit op vraag van minister of op eigen initiatief. Pakweg 15 adviezen per jaar. Vandaag bijvoorbeeld gaat het om het halftijdspensioen en de regeringsverklaring. De FAVO resorteert onder de bevoegdheid van de minister van Pensioenen en die van de minister van Sociale Zaken. We hebben geprobeerd om de uiteenzetting van vandaag op één bijzondere manier aan te pakken. Er zijn verschillende aanpakken mogelijk. De inrichting van de loopbaan en de zwaarte, de transformatie van de tijd, de arbeidstijd, de vrije tijd en ook het vertrouwen in het sociale zekerheidssysteem. En onder andere het pensioenstelsel. Voor een werknemer aan het einde van zijn loopbaan kunnen we eigenlijk drie momenten onderscheiden tijdens de welke een persoonlijke of opgelegde keuze moet gemaakt worden voor de oriëntatie van zijn leven. Het vertrouwen. Dus wanneer de persoon met pensioen gaat, is het belangrijk voor deze persoon om vertrouwen te hebben in het wettelijke pensioensysteem. En hij moet ook toegang krijgen tot de tweede pensioenpijler. Dat is eigenlijk de sleutel van het nieuwe leven. Op het vlak van financiële middelen en waardigheid. Het systeem van MyPension laat toe aan de werknemer of de gepensioneerde om tijdens hun loopbaan geïnformeerd te worden over hun keuzes en de gevolgen ervan. Als ze van statuut veranderen, openbare ambt, zelfstandige, voltijds, halftijds. Dus dankzij deze mathematische modellen kunnen zij simulaties krijgen. We moeten ook kijken naar de wachttijden binnen voor pensioenen. En het is niet altijd gemakkelijk voor iedereen om toegang te krijgen tot dergelijke informatie. Dus het is belangrijk om de mensen te informeren gedurende hun loopbaan en ook na hun loopbaan over hun toekomst en over de mogelijkheden tot activiteiten.
de verhoging van het minimumpensioen en de waardering van de genoodzaakte deeltijd, vooral voor vrouwen dan, zouden elke gepensioneerde toelaten toegang te hebben tot een waardig leven en efficiënt kunnen strijden tegen de toename van de armoedegraad. Deze armoedegraad ligt hoger bij de gepensioneerden als bij de rest van de bevolking. Het halftijdspensioen was een goed idee uiteindelijk. Het moest ingevoerd worden vanaf 1 oktober 2019, maar het kon niet rekenen op het gewenste enthousiasme. De toegangsvoorwaarden, dus 80% van een voltijdsactiviteit, de valorisatievoorwaarden van de niet gepresteerde periodes, de goedkeuring van de werkgever en de moeilijkheid om dit systeem in te voeren bij de zelfstandigen, hebben de invoering van dit stelsel niet vereenvoudigd. En ik verwijs hierbij naar een advies dat wij in 2019 hebben uitgegeven, dus 2019-5, dat kunt u op onze website terugvinden. En dan ook de ontbinding van het parlement. Er zijn verkiezingen geweest in mei 2019 en dat voorstel is overgeheveld naar de volgende regering. De herinvoering van een bonus zou bepaalde werknemers enkel maar kunnen aanmoedigen om aan het werk te blijven. Maar die bepaling is echter niet evenredig ten opzichte van de werknemers die zware arbeidsomstandigheden hebben. Het is gemakkelijker om verder te blijven werken voor een werknemer die geen zware job moet uitoefenen. Dus deze problematiek komt ook voor in de toepassing van die bonus, maar dat is eigenlijk een goede maatregel om de werknemers aan te moedigen verder te blijven werken na 60 jaar. Maar er zijn ook voorstellen die zijn gepubliceerd door mevrouw Lalieu. En we gaan een advies moeten uitgeven rond dit onderwerp eens we de concrete voorstellen krijgen van de regering. Voor het pensioen is er ook een overgang en een verbreking eigenlijk. Het industriële tijdperk is gebouwd op drie grote periodes in het leven van een persoon. De jeugd als vormingsleeftijd, de volwassen leeftijd met de beroepsactiviteiten en dan ook het pensioen als rustleeftijd. Deze standaardisering van het levenstraject blijft vandaag geldig, maar steeds vaker stellen we breuken vast in deze tijdshorizonten die het model destabiliseren. De wettelijke pensioenleeftijd is wel 65 jaar of binnenkort 66 of 67 jaar. Maar we moeten ook vaststellen dat de werkingsgraad van de 45-jarigen veel lager ligt dan het Europees gemiddelde. Het brugpensioen heeft lang als apparaat gediend om te proberen de sociale rampen te beteugelen. De werknemers en de vakbonden zijn ook in dat proces gestapt van vervroegde uittreden. Het generatiepact heeft ook een aantal regelingen voorzien om langere loopbanen te bevoordelen, bijvoorbeeld het tijdskrediet voor de senioren, de CAO 77. De breekperiodes zijn dus verplaatst en laten de werknemers toe hun einde loopbaan beter aan te pakken. Landingsbanen worden voorzien vanaf 60 jaar met een verlaging van de leeftijd onder wel bepaalde voorwaarden. De mogelijkheid om de arbeidstijd te verminderen met 1/5 of halftijds met valorisatie via gelijkstelling. De voorwaarden verschillen naar gelang de loopbaan, de zwaarte van het beroep, de sectorale cao's, de ondernemingen in moeilijkheden en ook de leeftijd. Vanaf 60 jaar is er geen bijkomende voorwaarden meer, maar daaronder wel. Dus er zijn een aantal cao's die op 15 juli 2021 werden afgesloten. Het einde loopbaan tijdskrediet in de privésector en de loopbaanonderbreking in de publieke sector laten een zachte overgang toe naar het pensioen. Dat is ook de collectieve arbeidsovereenkomst 103. Deze stelsels moeten meer bevoordeeld worden, opdat een zachte overgang tussen een voltijdse werkregime en een volledige pensioen mogelijk is. Dit kan door de valorisering van het tijdskrediet waar te maken, dus gelijkstelling van de niet gewerkte periodes en een hogere tussenkomst van de RVA om het loonverlies te compenseren. Ook deeltijdspensioen moet mogelijk gemaakt worden, dus halftijds, 1/3, 1/5 en zonder verlies van het recht op het toekomstig pensioen. En ook een
verlichting van de beperkingen tot vrijwilligerswerk in verenigingen van sociaal nut. Een gepensioneerd wil graag weten wat hij in de toekomst gaat doen. Hij is nog steeds heel actief en die beperkingen zouden moeten kunnen opgegeven worden als het gaat om verenigen die strijden tegen de armoede, de huiswerkscholen en dergelijke meer. Dus deze beperkingen zouden moeten opgegeven worden, zodat de persoon een ander leven kan leiden na de beroepsactiviteit. Maar de complexiteit van de verschillende reglementeringen en de uiteenlopende toegangsvoorwaarden maken de bepalingen er niet eenvoudiger op en bemoeilijken bovendien de toegang tot deze verschillende mogelijkheden. Dat is een belangrijk punt, meneer de minister. De informatie moet verbeterd worden. Ook de erkenning van het uitgevoerde werk en de verworven ervaringen moeten gevaloriseerd worden. Door het ontwikkelen van een mentorschap binnen de onderneming tijdens de vermindering van de arbeidstijd of zelfs na de oppensioenstelling, de waardering van de beroepservaring binnen de onderwijssystemen. Een dakbedekker gaat natuurlijk geen goede pedagoog worden, maar die kan wel een goede professional worden om uitleg te geven en eventueel kan die bijgestaan worden door een pedagoog. We moeten ook de loopbaan in de kijker kunnen zetten. Het uitgevoerd werk van de onderneming moet erkend worden, via de overheid misschien. Dus het uitgevoerd werk moet erkend worden. En ook het KIEA moet een rol kunnen spelen. Dus dat moment, die overgang van een leven naar het andere leven, is heel belangrijk. Dat moet in de kijker kunnen gezet worden. Het is belangrijk om te tonen dat dit erkend wordt door iedereen. Dat is niet enkel een glas champagne in een bureau. Dat moet wel degelijk gevaloriseerd worden. Als de werknemer weet dat hij op het einde gevaloriseerd zal worden, denk ik dat hij veel meer motivatie zal hebben. Tot slot de voorbereiding op het pensioen. Dus voor de oppensioenstelling zelf. Naast de mogelijkheid van elke werknemer om zijn loon te kennen op het moment van zijn pensioen, moet hij ook zijn leven na het pensioen kennen via de organisatie van pensioenopleidingen. 1 dag vrijstelling per maand bijvoorbeeld, om zich aan te passen aan de veranderingen en zich te informeren over de verschillende mogelijke activiteiten, mentorschap, vrijwilligerswerk. Het is ook heel belangrijk. Er moeten arbeidsvoorwaarden gecreëerd worden opdat de werknemer zijn activiteit zo lang mogelijk kan uitvoeren via de aanpassing van de werkpost, via een omscholing binnen de onderneming, via voortgezette vorming, via hiërarchische valorisering. Dat is ook heel belangrijk. We stellen ook een leeftijdsdiscriminatie vast wat betreft de indienstnemingen en de ontslagen van oudere werknemers. Meneer Van Akkeren heeft dat ook aangehaald in zijn statistieken. Deze leeftijdsdiscriminatie is alleen maar nadelig voor de onderneming zelf, omdat het zich onthoudt van ervaring en van de culturele continuïteit. Dus het vertrouwen in ons pensioensysteem is belangrijk. We moeten strijden tegen de fake news die we af en toe horen over het feit dat de pensioenen niet betaalbaar zouden zijn. Die zijn nog steeds betaalbaar, maar die moeten wel op een correcte manier betaald worden. Dus het vertrouwen in het pensioensysteem, de leesbaarheid van de verschillende maatregelen, de erkenning van het gedane werk en de mobilisering rond de arbeidsvoorwaarden voor de landingsbanen bieden een betere aanpak aan voor deze harmonieuze eindeloopbanen en de mogelijkheid om op vrijwillige basis bij te dragen aan de economische activiteit. Dank u wel voor uw aandacht. Nu gaan we een korte pauze inlassen, 20 minuten, en dan gaan we de rondetafelgesprekken voeren met de regionale ministers van Werk, Vlaanderen, Brussel en de Duitsstalige Gemeenschap. De minister Moreel kan er vandaag niet bij zijn. Die wordt vervangen door haar kabinetchef. We gaan zo meteen debatteren met de regionale ministers van Werk. We gaan hen vragen wat hun verwachtingen zijn voor het federale niveau. Dat wordt een interessant gesprek, hopelijk. Graag tot over 20 minuten. We starten met dat debat om 11:15. Tot zo.